Nou, ik ken hem mooi bij zonsondergang. Zo, nou het lijkt het hier wel goed hè, te fietsen. Is die iets goed? Ja hoor. Mooi. Hard. Ja, dat geloof ik wel. Hey, Annette! En Hidde! Nou, jongens, je vindt het zo lekker even rijden. Ouderwetse schaatsen. Wat zei je? Die kant maar net. Nou, zo geweldig. Ik heb net zelfs betocht, want in de griep wie een liet jonkje die hier 4 violino zag van zijn paken kregen. En toen dacht ik, nou dat is ik mooi van mijn bevenzezes. En die kinderen dan mooi achter. Maar 3 violin brut ik mijn eigen pols. En toen dacht ik, nou kom ik net weer op die zonder sanding. En toen had mijn zwager, dat is haar man, die had het er even onder zetten van mij. En nu riet ik al een periode maar zo'n, er moet nog een naam betocht worden. Misschien een glijlater of zoiets. Maar ja, rollater klopt nu net nog. De zieltjes zijn er onderweg en de ijzers zijn eronder. Zo. En dan kunnen we er mooi te voeten op de ijs. Want anders dan gaan wij de kongens weer vallen. En ik wil mijn polsen net kapot hebben. Ik mag graag rijden. Op een binnenbaan rijd ik zo wel zonder. Ik kan best zonder. Maar je bent een bas in het ijs en dan has de kongens vast. En dit is een soort preventie. Dus het kost het alleen maar geld en tijd dat je de boel kapot hebt. Dus ik wil rijden blijven, ik wil tochten maken kennen. En nou, we zijn hier vlakbij. Dus nou, dat is ideaal. En mijn beppenzezers die nou 3 is, die kunnen straks ook mooi te voeten. Oh. Ik vind het helemaal geweldig. Ik krijg er helemaal een kick van. Het is helemaal zo mooi. Het is een super gevoel, ja, als ik dat. Dit is hier van het hechtepunt van hier, ja. Ja, zo gauw het er sneeuw loopt en het is, de ondergrond is stevig, dan gaan wij met de sneeuw en uit hinder. En dan laat ik me reeds van lezen in de kast. Ik vind het geweldig. Het wordt in de gaten houden natuurlijk, hè. Ja, dat lijkt niet een goed idee. Want is het dreig, zou mennen? Nou, ja, het is een beest, hè. Ik kan wel verschrikken. Maar het is wel een vertrouwd beest, toch? Ja, voor je hartstikke vertrouwd. Oké. En dan is het beginnersmodel? Ja, precies. Die geeft mij wat te hut, dus Ja? ja, ik ben altijd maar deze. Een beetje veiliger. Ja, precies. We gaan nu even in draf. Margje draf. Oh ja. Dat is hem heel oud. Maar die is dan net echt in de buurt, maar...
We zijn nou lekker in draf, die eerste beltjes. En de hoen is aan de andere kant. Dit is het werk, hè? Ja, je geniet er ook van? Ja. Ik geniet het heel erg.